Hey, wat ontzettend tof dat je kijkt naar deze video. Vandaag wil ik je meenemen in wat er allemaal in mijn traveltas zit. Recentelijk zijn we in Oostenrijk op vakantie geweest in de winter. En deze tas ging mee met alles erin wat ik nodig heb. En vandaag neem ik je mee in wat ik zo allemaal meeneem. Mijn traveltas is een Shinobi Urban Explorer. Eigenlijk is die volgens mij initieel gemaakt voor dagjes uit in de stad. Maar dit is eigenlijk gewoon mijn to-go travel tas. Uit mijn hoofd dacht ik rond de 25 liter. Ik weet het niet helemaal exact. Er zijn 3 maten. Ik heb de middelste gekozen, omdat daar alles in past wat ik graag mee wil nemen. De tas gaat open met een flap op de achterkant. Nou, dan zijn je spullen altijd ook beschermd tegen diefstal en dat soort dingen. En dan ziet dit er van de binnenkant zo uit. Alles netjes in vakjes ingedeeld. Kun je helemaal zelf doen met van die klittenband dingetjes. Dus als je ziet, er zit al heel veel in, maar in die zin ook weer niet heel veel. Als je namelijk natuurlijk de berg in gaat, je moet deze spullen allemaal met je meesjouwen. Dus probeer ik eigenlijk altijd het minimale mee te nemen om mooie beelden te maken. Want je wil gewoon niet te veel gewicht met je meesjouwen. Nou, wat zit er dan in? Uiteraard zit mijn Sony A7 V erin. 2 video's terug zag je hoe ik mijn 7 IV voor de 5 heb, omgewisseld wou ik zeggen, maar ik heb de 5 gekocht. Ik ben er echt ontzettend blij mee. Ik heb er hele mooie beelden mee kunnen maken. Heb je mijn sponsvideo ook nog niet gezien? Check die dan vooral nog even. Ik zet wel even een kaartje hierboven. Maar hij maakt echt super mooie beelden, echt blij mee. Lekkere autofocus en natuurlijk die 100 frames per seconde. Echt een toptoestel. Maar ja, op die camera hoort natuurlijk een lens en ik heb best wel wat lenzen, maar wat neem ik dan mee? En op vakantie neem ik eigenlijk altijd de 24-70 mee. Ik neem eigenlijk altijd maar 1 lens mee. Er zit natuurlijk veel glas in, dus een lens is gewoon zwaar en dan moet je een keuze maken. En ik vind met de 24-70 heb je gewoon een heel breed spectrum waar je veel mee uit de voeten kan. Die 24 is mooi voor de wijde shots van bijvoorbeeld de bergen. Maar met 70 mm kun je hele prachtige mooie detailshots maken. Kun je toch wat dingen dichterbij halen. En dit is de 2.8. Dus daarmee krijg je ook die mooie onscherpe achtergrond voor dat cinematische effect. Soms denk ik ook wel eens, zal ik de 1635 meenemen. Daar kan je wat meer mee vloggen en nog bredere landschappen vastleggen. Maar ja, ik heb toch gekozen voor de 2470 en ik denk wel echt omdat ik dan toch die 70 mm tot mijn beschikking heb. Dus dit is, vind ik, een mooie allrounder voor, op vakantie. Daarnaast gaat mijn drone mee, de DJI Mini 3 Pro. Prima drone, doet het nog steeds goed. Waar ik wel een beetje moe van word is de regelgeving. Toen we ook vorige week of een paar weken terug gingen vliegen, verschenen er allemaal meldingen in op de controle van houd je aan de regelgeving, allemaal in het rood. En dan, dat ontneemt mij toch wel een beetje het plezier van het dronen. Ik ben toch wel een beetje van de regeltjes. Dus ik heb ook niet heel veel gedroond. Daarna zaten we ook veel in toeristische gebieden. Daar zitten veel skiliften in de buurt. Ja, je wil daar gewoon geen gezeik mee hebben. Dus ik heb niet heel veel gedroond de vorige vakantie. En dat zie je ook wel een beetje terug in de video. En bij de drone heb ik ook een setje ND-filters om de goede belichting te krijgen. Daarnaast heb ik de DJI Osmo Action 4 mee. Gewoon een lekker cameraatje. Mijn vrouw heeft die vaak mee op de selfie stick, zodat zij ook wat mooie beelden kan maken. En ik ben er wel blij mee. Vorig jaar zijn we wezen canyoning. We zijn in ieder geval wezen klauteren in Oostenrijk. En daar ga je geen Sony natuurlijk meenemen. Dus toen was ik blij dat ik deze Osmo Action bij ons had. Deze kan ook onder water. Gewoon een topcameraatje voor net even die andere beelden. Daarop zit ook een ND-filtertje, want ik heb nog een setje van ND-filters voor deze camera ook bij me. Nou, dat was de inhoud van de rugklep. Dan heb ik bovenop nog wat kleine spulletjes mee. Zoals ik al zei, ND-filters voor de Osmo. De afstandsbediening voor de drone. Een oplader voor de batterijen. Ik heb altijd 4 batterijen mee. En dan voor mij eigenlijk best nog wel belangrijk, dat is neusspray. Misschien heb je mijn tinnitus video al eens gezien. Ik heb best wel veel last van mijn oren vaak. En vooral bij het snel stijgen en dalen in die skiliftjes of in die gondels. Ja, dat is voor mij gewoon heel onplezierig. Dus als ik dan vaak even neusspray 's ochtends erin doe, dan gaat dat allemaal wat openstaan. En dan heb ik iets minder last. Dus dit zit eigenlijk ook altijd in mijn traveltas. En dan heb ik mijn laptop nog mee.
zodat ik de foto's en video's kan editen. Wij houden vaak wel even een Polar Steps bij. Dus ik heb gewoon altijd even een laptop mee. Dan hiernaast heb ik mijn Freewell travel statief. Als ik even een shot met ons tweeën wil maken, dan, of van mezelf of whatever, dan is dit toch wel echt een ideaal statief. Hij is van, ik dacht carbon fiber of net niet, maar hij is daardoor wel lekker lichtgewicht. En daar bovenop heb ik de nieuwe Quick Lock release zitten. Dat komt ideaal van pas als je dit ook wil gebruiken met de Travel Capture Clip. Peak Design Capture Clip, dat is hem. Want dan kan je de camera heel snel wisselen. Omdat die achterklap dus op je rug zit, kun je niet even gauw je camera wegdoen. Daarom zit onder de camera een baseplateje en kan je de camera dus heel snel op je schouder vastzetten, waardoor je de camera gewoon even weg kan doen als je hem niet nodig hebt. Wil je dan gauw even een shot maken vanaf een statief, dan kan dat heel makkelijk. En deze die schiet bij mij altijd automatisch in de lok. En dan klik je hem zo op dit statief, dus je hoeft geen baseplatejes te wisselen en dat soort dingen. Je kan heel snel wisselen. Je klikt hem er ook gewoon gauw weer van af. En weer terug op de baseplate. Gewoon ideaal systeem. Ben je een travelaar met je camera, dan zou ik dit echt aanbevelen. En dan als laatste heb ik natuurlijk nog een set ND filters mee. Dit is een Freewell systeem met snelle klik en lock methode ding. Je kan het ND filter daardoor ook snel van de lens afhalen. Ideaal als je bijvoorbeeld even foto's wil maken, want dan heb je niet een ND filter nodig. En deze heeft standaard 3 tot 7 stops. En vooral in de bergen, als de zon schijnt en veel sneeuw is, dan heb je die 7 toch wel snel nodig. Mocht je een keer naar Oostenrijk gaan bij de Elverbaan, ik zoek nog wel de lenskap voor deze kant. Die is ergens, heb ik in de sneeuw laten vallen, die is dus weg. Dus mocht je die ergens een keer vinden daar als de sneeuw gesmolten is, stuur die dan vooral even naar me op. Ben ik je erg dankbaar voor. Dit was een korte, rondleiding door mijn traveltas. Ik wil je ontzettend bedanken voor het kijken van deze video. Vergeet vooral niet even een duimpje achter te laten als je dit een interessante of leuke video vond. Ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Doe dat dan ook vooral even. En laat in de reacties weten wat jij altijd meeneemt op vakantie. En dan check ik je later.